Het 44e schoolbowlingtoernooi werd dinsdag gehouden bij Bowling Venray in Oostrum. Een kleine 300 kinderen speelden de hele dag op de 8 banen van het centrum en maakten op die manier kennis met de bowlingsport. Dit is ooit begonnen vlak na de oprichting van de bowlingvereniging. Toen was de gedachte van hoe kunnen we de jeugd bij het bowlen betrekken? Hoe kunnen we ze daarmee kennis laten maken en hopelijk ook een beetje enthousiast voor maken. Nou, toen kwam het idee vanuit in samenwerking met het bowlinghuis om een schoolbowlingtoernooi te organiseren. Nou, dat is 44 jaar geleden inmiddels. En we doen het nog steeds. Er is nog steeds veel belangstelling voor, veel animo. Ja, en als je dan ziet hoe blij en enthousiast de kinderen worden, dan weet je waar je het voor doet. Er zitten al jarenlang zo rond de 300 kinderen die deelnemen. En 12 scholen hebben zich dit jaar weer ingeschreven voor het toernooi. En dat is andere jaren ook zo geweest. Dus we mogen ons verheugen in een enorme belangstelling van de basisscholen en de basisschooljeugd. We zijn er erg blij mee. Dat zou ook fijn zijn dat er natuurlijk een paar kinderen nog blijven hangen bij de bowlingclub. Ja, zeker. Nou en of gelukkig blijven er ook kinderen bij de bowlingvereniging. Die komen naar de gratis kennismakingslessen op zaterdagmorgen. En er zijn altijd kinderen die vinden bowlen dan zo leuk dat ze zeggen, nou, ik wil ook graag lid worden. Ja, dat is natuurlijk geweldig. Welke reacties krijg je zo terug van de kinderen? Nou, van kinderen, maar ook van hun begeleiders. En van de scholen krijgen wij terug dat ze een geweldig leuke dag hebben gehad. Heel veel plezier hebben beleefd. En we krijgen ook veel complimenten over een goede organisatie. Nou, waar haal je vandaag zelf de meeste voldoening uit? Nou, de meeste voldoening haal ik uit het plezier wat die kinderen beleven aan het bowlen. Het is geweldig om hen een prachtige dag te kunnen bezorgen.